Fawaka, mi Namareofa en dit is Spangtori. Vandaag kijken we naar het woord dorst of dorst hebben. De meeste mensen van Surinaamse afkomst zullen wel weten wanneer ze in het Surinaams willen aangeven dat ze honger hebben. Mi ap angry, of als je het echt wil aanzetten, aandikken, dan zeg je angry achirimi. Ik heb reuze honger. Maar hoe zeg je dat nou voor dorst hebben? Dan gebruik je het woord drewatra. Zullen we een voorbeeld doen? Mi heb drewatra. Ik heb dorst. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori. En tamboom!